Kijk, en zo heb je een hele mooie appelpizza. Eigenlijk een appeltaart die heel plat is en heel dun. Die je meteen kunt eten, waar je niet hoeft te wachten op te stijven en wat dan ook. En wat ik zelf thuis het vaakste doe, is dit niet zozeer als dessert maken bij een etentje. Want dan heb ik meestal een ander toetje, een tiramisu of wat dan ook. Maar dan zet ik zo die appelpizza op tafel, lekker bij de koffie of de thee, na afloop van een diner. En dan kan iedereen nog een klein stukje nemen of een groot stukje. Ik doe er of een groot mes bij of zo'n pizzabieltje, als je dat mocht hebben. En dan snij je daar gewoon een mooie punt van. De ene wat groter, de andere wat kleiner. En die kun je dan lekker uit de hand eten. Of je eet hem gewoon met een klein vorkje van een schoteltje. Super makkelijk. En iedereen zal ook iets hebben om de volgende dag over te praten. Want waar eet je nou een appelpizza? Bij jou als het goed is, als je deze zelf thuis gaat maken. Ik wens je er heel veel succes mee. Vooral heel veel plezier. Geniet ervan. Hopelijk samen met je huisgenoten. Nodig de buren erbij uit. Dank je wel allemaal en heel veel bakplezier.